vandaag één laatste etappe. Sint-Louis, weet je. Maar 205 kilometer. En met maar één proef van 67 kilometer. Maar we hebben normaal aanstaan, dus de locals zijn erg vriendelijk hier. Ja, Wat is het? Gaat goed? Zijn we aan het filmen? Ben jij met de locals? Let op in die Ik ben auto, eventjes drukker dan een ander. Huh? Weet nou een beetje het probleem is? Hij wil mijn bril hebben. Ja. Hij heeft geen idee dat hij dat 10 jaar van kan werken. Dus ik heb... Dus, maar ja goed, maar ja, we zijn wel heel leuk. Ze willen hem een handen geven, dus dat is wel aardig. Ja. Dus, maar kunnen we op de foto samen dan? Ja, ik sta te filmen nou. Oh, kunnen we op de foto gefilmd worden? Ja, dat gaan Super, kunnen we de deur nog openstaan zeker? Ja, daar Ja, dat is handig, ja. Moet je goed naar kijken. Dat is zo met je deur. Ik zal hem even uitzetten eerst.